Hallo iedereen en welkom in een nieuwe video. Ik dacht, ik ga snel eens een video opnemen om te kijken waar dat de energie voor de mannelijke en de vrouwelijke energie op dit moment zitten. En we gaan er onmiddellijk in vliegen. En we krijgen de Strength Telepathie kaart, de Strength kaart voor de connectie. Dus de connectie, of ik zou zelfs bijna durven zeggen, tussen mannelijk en vrouwelijk energie, afhankelijk van waar dat je zit in je proces, in je connectie, ga je wel of niet meer informatie en communicatie hebben. Ik ben al afgeleid door de volgende kaart, en dat is de vibratiekaart van met positieve actie. Voor de vrouwelijke energie. En whoops. En dan krijgen we Nature met Perspective voor de mannelijke energie. Dus dat is hetgeen. En dan krijgen we aan de onderkant de schorpioen. Met dood en verandering. Nieuw leven. En aan de onderliggende kant. Dus wanneer je een deck gebruikt en je gebruikt de onderste kant. De onderste kaart zegt of geeft eigenlijk aan waar dat de rode draad zit, maar dat eigenlijk nog niet zichtbaar is. Dus de rode draad in het verhaal. En dat is de Hierophant, dus met wijsheid en begrip. Dus hetgeen wat er op dit moment gaande is voor de Twin Vlam community, is dat de zowel de mannelijke als de vrouwelijke energie dingen anders gaat gaan doen. Wat vooral voor de vrouwelijke energie meer gaat over vanuit de juiste frequentie en waar dat ze zit. Want het is ook 321, een 3 kaart. 3. Vanuit de juiste frequentie de juiste acties gaan nemen. En daarin gaat ze eigenlijk gaan in het fysieke brengen waar dat ze al en waar dat ze al in de eenheid zit. Bij de mannelijke energie is 14, dat maakt 5, gaat het over perspective. En dus daarin zien we dat de mannelijke energie, onder invloed van de verschillende planeetstanden en constellaties die er nu zijn, dat zij aan het werken zijn, dat is de Empress met de Hanged Man, dat zij dus aan het werken zijn om anders naar de connectie te kijken, door wat ze ervaren, want je weet, mannelijke energie vertrekt eigenlijk altijd van het fysieke. En leert daar op die manier dan eigenlijk meer. Ik heb ook het gevoel dat de mannelijke energie zo wat... net zoals mijn kaarten, ze vliegen overal. Er is totaal geen duidelijke boodschap. En we zien aan de andere kant welke tag nemen, is de 2 van wanten. Dus ze zijn wel gefocust op die eenheid, maar het gaat voornamelijk over de eenheid in zichzelf. En dan krijgen we de 9 van wanten omgekeerd en de lovers omgekeerd. Oei, ik zie dat ik daar eens een bloed op mijn vinger hangen heb. Strange. Dus we zien de... het doet me denken aan het feit dat de mannelijke energie nu tot het punt gekomen is dat ze nooit bewust waren dat ze zich eigenlijk gekwetst waren. En dus door het uiterlijke dat ik nu zie gewoon hier aan mijn vinger dat aan het bloeden is, waardoor ik totaal niet weet waar dat vandaan komt, ik heb het ook niet gevoeld, is eigenlijk het stukje wat de mannelijke energie op dat moment ervaart en bewust over wordt. Namelijk, ik voel me ergens gekwetst, ik ben gekwetst, mijn hart is gekwetst. Ik durf mijn hart daardoor niet zo volledig open te stellen. Maar ik ben er eigenlijk nooit echt helemaal van bewust geweest. En vandaar dat we de 9 van wanten en de lovers omgekeerd krijgen. Maar deze, dat is niet de lovers, dat is de strength card, sorry. En dat is exact hetgeen dat we ook hier kregen, maar dan niet omgekeerd. Dat is de strength card, waarom dacht ik aan de lovers? Interessant. Want uiteindelijk voor tweelingvlammen is de strength card, dat is wat er hier ook zit, de strength card is eigenlijk de kaart van union. Waarin dat de mannelijke en de vrouwelijke energie samenkomt. Dus
Dat is hetgeen wat je uiteindelijk ook ziet hier met het oneindigheidssymbool. Maar er moeten dus nog een aantal dingen gebeuren vooraleer dat ze er zijn. Beide partijen beseffen nu dat de lasten en de burdens, zoals dat in het Engels zijn, de lasten en de problemen dat ze ervaren, dat die niet in de connectie liggen. Dus dat die niet veroorzaakt worden door de andere. Ook al is het de andere partij, dus voor de mannelijke energie, de vrouwelijke energie en voor de vrouwelijke energie, de mannelijke energie, die de schaduw die er nog zijn, triggert en dus weer spiegelt. En gedurende lange tijd werd dat gezien als: het is jouw schuld dat ik mij zo voel. Het is jouw, jij bent de oorzaak waarom dat ik in deze groei geduwd word. Of waarom dat ik dingen moet veranderen in mijn leven. Of waarom dat ik dingen moet achterlaten. En beiden, omgekeerd, bij de vrouwelijke niet of vrouwelijk zijn van: jij bent er een waarom dat ik dat en dat en dat nog niet heb. Beiden beginnen te zien dat de andere eigenlijk geen schuld treft. Omdat het allemaal deel uitmaakt van het hogere van het pad dat hun ziel gekozen heeft. Wat is hetgeen dat we nog moeten weten? Wat is er op dit moment nog gaande in het collectief waar ik hier nu mee verbind? En als jij jezelf herkent als een tweelingvlam, vanaf vandaag kan je gedurende 14 dagen gratis, alles zo goed als gratis, dat is 0,02 eurocent, een proefperiode starten in de tweelingvlam supportgroep. En dan vanna dat je de proefperiode voorbij hebt, dan ofwel zeg je het op, ofwel dan ga je terug uit de groep, of blijf je in de groep en dan ga je over naar het betaald abonnement. Wat hebben we nog? Dus de 7 van bekers, de 1 van wanten, dus een nieuw begin en het einde van de zorgen. Ja, dus door het feit, door dat inzicht dat ze gekregen hebben van ja, de andere is eigenlijk niet, niet de schuldenaar, niet de verantwoordelijke. Het is het pad dat mijn ziel gekozen heeft. Kunnen ze gemakkelijker in die overgave stappen, waardoor dat ze ook gemakkelijker kunnen gaan zien van ja, wat is hetgeen dat mijn passie draagt, en kunnen ze eigenlijk de alle lasten, dus alle dingen die in hun hoofd zaten als van dit is de reden en dit is het probleem, kunnen ze eigenlijk achter zich laten. Dus heel veel tweelingvlammen gaan ook overdenken, omdat ze een aantal stukken niet weten, maar het pad van bewustwording is er nu eenmaal een pad vanuit energie, waarin dat vertrouwen en overgave super belangrijk is. En wanneer dat je altijd die dingen rond relaties, rond het zelf, rond persoonlijke ontwikkeling gaat gaan aanvliegen en bekeken vanuit de mentale, dan ga je merken dat je heel vaak tegen dingen aanloopt. Waardoor dat je het erger gaat maken. En dat is het symbool van de zwaarden. En zwaarden is verbonden met de mentale energie. Het mooie aan dit deck is dat, er zijn twee personen. Dus we zeggen dat zowel de mannelijke als vrouwelijke energie in dat patroon zit of gezeten heeft. En dat ze, dat of hoe dat ook kan zijn, is dat eigenlijk door andere relaties, vriendschappen, ouders, collega's, wat dan ook, communities, zelfs op YouTube-video's van mensen die geen tweelingvlam zijn of die zelf niet in het pad lopen en dus totaal niet weten wat ze het over hebben, dat dit allemaal echt een extra zwaarde gaat gaan creëren. Oké, okay, wacht. Let's see. Waar is die hier? Wat is het extra advies voor mensen die... Het gaat misschien niet makkelijk zijn om op dit moment de stukken die gezegd worden over de mannelijke energie, om dat te plaatsen. Maar kijk ook eens in jezelf, in je eigen mannelijke energie, waar dat daar gaande is. Want geloof mij, in de 5,5 jaar dat ik op het pad van het tweelingvlam loop, dan is heel vaak ook gebleken dat wij heel veel stukken ook spelen. Maar ook onbewust. Dus stukken dat ik niet altijd gekoppeld had aan hem. Die ook gespiegeld werden in mijn leven. Dus ook daarin
Dan krijgen we de L met grateful wisdom, mindful wisdom dus, en create inner harmony. En ook grateful, want uiteindelijk vanuit de energie dat we zijn, doe mij ook denken aan alle kleuren van de universele vlam waarmee we nu kunnen samenwerken. Vooral het paarse, de violette vlam, maar ook wat dat groene, dat gele, wat blauw. Want ook in de vorige week, in de afgelopen week, in de mannelijke energie zijn er ook heel veel dingen in de keelchakra van getransformeerd. Die verbonden worden met vorige levens en levens in andere dimensies op andere sterrenstelsels zelfs. Wat hebben we nog? Ja, meditation. Improvements require persistence. Ook hier zie je waarom dat zo super belangrijk is om in die meditatie te gaan. Omdat je anders veel te veel invloeden van buitenaf hebt. En dat is eigenlijk de grootste... Het grootste werk dat we te doen hebben wanneer dat we op het pad van bewustwording lopen, en dat is eigenlijk naar binnen gaan. Want naar binnen gaan is die vrouwelijke energie, dat is die vrouwelijke energie van zijn. En zolang dat je altijd maar in die actiemodus zit, dan is er ook geen ruimte om dingen te ontvangen. En we krijgen desire to change. En ik voel dat ik die ook moet zien. En dat is ground your light. Let your soul shine. Desire to change. En dat is een hele belangrijke. Zeker als vrouwelijke energie is super belangrijk om de ruimte te creëren zodanig dat je mannelijke energie zelf tot inzichten kan komen. Dat ze zelf de keuzes kunnen maken om dingen in hun leven, manier hoe dat ze denken, dingen hoe dat ze het aanpakken, een bedrijf, wat dan ook, relaties, dat ze zelf kunnen kiezen en aanpassen. Zelf, net zoals dat jij zelf dat gedaan hebt of hebt kunnen doen voor je eigen pad, voor je eigen ontwaking. Want van daaruit ga je ook merken dat als Divine Feminine hebben we vaak door het feit dat we die connectie beter of al iets meer geëstabiliseerd, dus krachtiger, sterker gemaakt, dat we er meer op vertrouwen, is voor ons soms gemakkelijker om de weg vooruit te zien. Waar dat de mannelijke energie veel meer gericht is dan op het fysieke. Alleen, wanneer dat die mannelijke energie naar jou zou komen en onmiddellijk in union zou zijn bij jou, zonder dat hij volledig geheeld is of zonder dat hij dit stuk gehad heeft, dan ga je een afhankelijke dynamiek gaan creëren. Waarbij dat de mannelijke energie, en dat is ook de grootste reden omdat ik bijvoorbeeld heel gewaarig ben met wie ik samenwerk, één op één, omdat ik net die afhankelijkheid niet wil gaan creëren. Maar iedereen wil het gaan stimuleren om in zijn eigen kracht, zijn eigen intuïtie en zijn eigen verbinding met het gehoor en het universum te gaan vertrouwen. En daarop die leiding ook te gaan volgen. Want uiteindelijk gaat het daarover. En dus niet alleen de vrouwelijke energie en de connectie moet dat doen, maar ook de mannelijke energie. Want uiteindelijk heeft de mannelijke energie ook die vrouwelijke energie in zich. En moeten beide partijen eerst tot die eenheid komen. En eerst ook leren van, oké, dat is mijn intuïtie, dat is hetgeen wat ik doorkrijg. En van daaruit kan ik stappen zetten. Van daaruit kan ik actie ondernemen. En dat is het punt waarop we spreken van afgestemde actie. Maar die mannelijke energie heeft dat nodig om dus zelf tot die inzichten te komen. Om zelf met zijn kop tegen de muur te lopen. Om zelf te zien dat wat dat die F ooit gezegd heeft, de vrouwelijke energie ooit gezegd heeft, dat daar een grond van waarheid in zit. En dat dan geen hocus pocus, weet ik veel geitenwolle sokken gedoe is. Daarom is het super belangrijk om zelf gewoon het licht te houden. We gaan ons niet gaan kleiner maken. We gaan ons niet inhouden. Maar we gaan ons licht gewoon gronden. En vanuit die gegrondheid gaan we onze ziel laten doorstralen. En dat is hetgeen dat jou magnetisch maakt. Niet alleen voor jouw tweelingvlam. Maar ook voor alle vruchten, alle manifestaties en mensen. Dat je diep van binnen in jouw ziel voelt. Oké, westje. Ik wil de video ook niet te lang maken. Misschien dat we meegeven. Dus nogmaals, loop je op tweeling van pad en voel je wat alleen of heb je mensen die niet echt begrepen waarover je het hebt, dan nodig ik je van harte uit in de tweeling van een groep. We hebben een kleine, maar leuke WhatsApp groep waarin ik vragen beantwoord en wanneer ik ertoe geleid word, boodschappen deel rond hoe dat de collectieve energie zit of wat dan ook. Dus
Aan de onderkant staat er: You're already doing it. Stop overthinking. Keep facing your true north. Wanneer je voelt dat je echt een tweeling van pad, tweeling van bent, dan is het verder wandelen van het pad jouw noorden. Jouw missie hier. Eén van jouw missies hier. En wat zien we aan de andere kant? Zoals ik net uitgelegd heb, staat er: Trust your path. If you knew you would be supported, what would you do? Dat is zo super belangrijk. Dus, en verwacht ook dat je. Dat je ook geleid wordt en gestuurd wordt. En dan heb ik nog 5 boodschappen voor jullie. We zijn bezig met het birthing van een new age. Birthing new creations, dreaming a new world into being. Dat moet je voor de ogen blijven houden. Dat is waar het uiteindelijk over gaat. Dat is wat we hier aan het doen zijn. Gewoon als collectief, voor jezelf. En hoe kunnen we doorheen die verschillende fases gaan? Zeker met de volle maan die vandaag, vanavond ook plaatsvindt. Staat erop: dance with life. Do something to change your energy. Wanneer je voelt dat je in die lolle energie zit, aanvaard het, loopt er niet van weg. Maar kijk van wat de energie en die emotie wil zeggen. En beslis dan om het anders te gaan doen. Beslis dan om andere keuzes te maken. Om de overwaarde liefde die je voelt voor je divine masculine, om dat aan jezelf te geven, zolang dat hij er nog niet helemaal klaar voor is om dat echt te omarmen en te ontvangen. Nee, is een ander, wacht, sta uit, pauze en zeg nee. Ik voel vooral dat dat hier gaat bij heel veel divine feminines, dat tijd is om wat duidelijke grenzen te stellen, ook naar een divine masculine, want dat is ook een vorm van onvoorwaardelijke liefde. Onvoorwaardelijke liefde wil niet zeggen dat we alles gewoon toestaan en toelaten. Ook in mijn pad, en zelfs heel recent nog, heb ik ook afstand moeten nemen van mijn divine masculine. 1, omdat ik voelde dat mij ook veel te veel begon weer uit te putten. En 2, omdat we in een bepaalde loop zaten, dat ik niet meer weer verder in wou gaan. We hadden dat alles gedaan en ik wou dat niet meer opnieuw gaan doen. Dus om patronen te gaan doorbreken, is het belangrijk dat je regelmatig breekt. Dat is hetgeen dat je ook ziet met die bliksem. Dat je even breekt. Dat je afstand neemt en dat dan later vanuit de hogere tijdslijn weer samenkomt. En dat hoeft niet moeilijk te gaan, want uiteindelijk, laten we zeggen dat ik en mijn divine masculine daar zo al genoeg in getraind zijn, dat we op een bepaald moment voelen van oké, het is tijd dat we even elkaar loslaten. En dat we dan een later tijdstip vanuit gewoon een natuurlijke beweging weer samenkomen en weer contact hebben. En daarin gaan we dan ook niet altijd weer gaan herspreken over wat er gebeurd is bijvoorbeeld. Soms wel, soms niet. Ook daarin is het heel persoonlijk en is het belangrijk om te voelen van wat is hetgeen die hier nu nodig is. En ook altijd gaan kijken, wat heb ik hierin nodig? Want vaak ervaar je ook dynamieken en situaties in een relatiedynamiek die eigenlijk niets te maken heeft met jullie samen, maar die gewoon te maken heeft met jullie als twee individuen. Dingen dat jullie als apart van elkaar meegemaakt hebben. En dus dat betekent dat door het samen te komen wordt dat wat gespiegeld en getriggerd. Maar dat betekent niet dat je er samen moet doorheen werken. Dat kan, maar dat hoeft erom niet zo te zijn. Dus in die momenten is ook afstand nodig, omdat je dan elk voor jezelf doorheen die stukken kan gaan werken. Van zodra dat je er klaar voor bent, dat je dan eigenlijk weer kan samenkomen. En dus daarom is het ook belangrijk dat je naar ghosting of naar separatie en afstand en al die dingen en geen consistente communicatie, bla bla bla, al die dingen, dat je daar op een andere manier naar kijkt. Want een tweelingvlamdynamiek is toch compleet anders dan gelijk welke andere relatie. Want het gaat in eerste instantie om de zielsconnectie. En dus alles wat je weet en ervaren hebt over relaties, over wat dat betekent. Je ziet er oneindig veel video's over en ik word er zo moedeloos van. 6 signalen waarin dat je weet dat iemand jou graag ziet. Aan deze 7 red flags, bla bla bla. Wanneer dat iemand een tweelingvlam is, of wanneer iemand op jouw pad moet zijn, geloof me, daar zal je er niet van afraken. Ongeacht hoeveel red flags of wat dan ook dat er gaan zijn. Dus ook daarin, ga naar binnen. Ga mediteren, ga visualiseren, ga de natuur in. Het maakt me niet uit, laat u ondersteunen. Welkom in de tweelingvlamgroep. Het maakt niet uit wat dat is dat jij nodig hebt op dat moment. Of de 2 e-boekjes dat je geschreven hebt lezen. Het gaat erover dat je loskoppelt en bewust wordt van welke ideeën en templates dat je nog in je systeem hebt. Van voorouderlijke dingen, van dingen die je gezien hebt bij je ouders of bij andere koppels. En dat je er voor jezelf over gaat gaan nadenken. Is dat hetgeen hoe dat ik in relatie wil staan? Is dat hetgeen hoe dat ik over relaties denk? En wat heeft deze diepe zielsconnectie mee te brengen? Wat krijgen we nog? De initiation. Als dat niet mooi is als aansluiter op wat ik net gezegd heb.
Rite of passage crossing the threshold. Dat is ook zo. Dat is super moeilijk. En na het breken dat ik daarnet ook gezien heb, dan kom je ook gewoon in het volgende. Ik weet niet of je dat kan zien hier, maar dat is hier een slang. En dat doet mij ook denken aan de kundalini-energie. Dus wanneer je tweelingbloem ontmoet hebt, dan op het moment dat je op een bepaald niveau zet, want er zijn heel veel mensen die samen zijn of zelfs een connectie of contact hebben met hun tweelingvlam, maar die hen nooit als zodanig gaan herkennen, omdat hun ziel eigenlijk niet de juiste frequentie heeft om dat op in te pikken. Dus er zijn mensen die hier rondlopen op aarde leven, die soms zelfs al jaren getrouwd zijn met een tweelingvlam, maar die in dit leven nooit gaan beseffen dat zij getrouwd waren met een tweelingvlam, omdat dat niet de bedoeling ervan is. En dat is ook oké. Dus als jij in eerste instantie bewust bent dat je tweelingvlam bent, en twee, dat je waarschijnlijk in contact bent met je tweelingvlam, weet dan dat ook de bedoeling is om samen te komen op een of andere manier. Hoe dat dan gaat gebeuren, dat is voor iedereen anders. En daarom opnieuw ga telkens naar binnen. Dat is hetgeen wat ik ook zeg tegen de mensen in de tweelingvlam. Ik deel mijn ervaring, ik deel de dingen die ik channel naar aanleiding van de vragen die gesteld worden. Maar of dat zij daar al dan niet op ingaan, dat is hun vrije wil. Als zij er iets mee doen, dat is hun vrije wil. Dat is niet aan ons om, of niet aan mij om een eenduidig of het antwoord te geven. Nee, het gaat om je persoonlijke groei, het gaat om je ascensie. En wat zien we als laatste kaart? The Great Gathering, It's All Coming Together, Intuitive Hits Soul Tribe. Ja, inderdaad. Hoe meer dat je je omringt met mensen die echt op je pad staan, hoe gemakkelijker het gaat zijn om versneld door een bepaald proces te gaan. Omdat je dan eigenlijk codes ontsluit, activeert, een soort van copy-paste, waardoor je zelf niet meer door al die lessen moet gaan. Ik denk dat dat zelfs nog een van de belangrijke redenen zou zijn waarom dat goed zou zijn dat je in de tweelingvlam supportgroep komt. Omdat je daar eigenlijk onbewust de codes van de andere tweelingvlammen die al lessen geleerd hebben, die al dingen ontdekt hebben, dat je die eigenlijk gewoon kan kopiëren. Want dat zijn energetische stukken. En dus wanneer dat die in jouw energetisch veld zitten, dan gaan die ervoor zorgen dat je gemakkelijker bepaalde kennis en wijsheid kan ontcijferen, kan gewoon begrijpen, echt gaan voelen. Daarom moet je niet altijd logisch gaan verklaren, maar dat je het kan gaan voelen. En met welke vlam kunnen we op dit moment deze week samenwerken? Dus ik zou zeggen, als je loopt op pad van een tweelingvlam, dan zijn er de twee e-boekjes die ondertussen klaar zijn en onmiddellijk beschikbaar zijn. Dan kan je in de tweelingvlamgroep komen. Maar dan kan je ook bijvoorbeeld gebruik maken van de channeling. Dat is één vraag die je stelt aan mij en dan krijg je binnen de 24 uur, maximum 48 uur, antwoord. Via WhatsApp of mail. Je kan ook een reading video, dat is een video zoals je nu hebt, dan boeken. Daar zijn maximum 5 vragen die je kan stellen, anders wordt het te lang natuurlijk. Of je kan ook weer transformatiesessies boeken. Dat is dan een online videogesprek via Zoom of Google Meet of wat dat ook dat we maar hebben op dat moment. En dan kun je daar samen met een van de coaches, daartussen ben ik en twee andere dames, Sarah en Evi, kun je daar dan ook jouw vragen aan stellen, je situatie bespreken en kijken wat datgene is dat je op dat moment nodig hebt, zodanig dat je ook weer nieuwe inzichten krijgt en verder kan op je pad. Wat krijgen we van kaarten van die verbonden met de Universele Vlam en Meet Samtar van de Angels of Atlantis? Dan krijgen we Aartsengel Metatron en Menusiuk, dus dat wil zeggen dat verandering opkomst is. Met de Diamantenvlam en Wijsgeet. Dan hebben we Aartsengel Haniel met de Robijnrode Vlam en Hoop. Robijnrood is ook verbonden met welvaart. Er is ook een transmissie beschikbaar hier op YouTube gratis, die ook verbonden is met die Robijnrode Vlam werkt. En die dus jou helpt met betrekking tot regium en welvaart. Dan hebben we Aartsengel Sandalfon. Sandalfon is eigenlijk de tegenoverstaande, dus je kent ze van boven tot beneden. Dan hebben we eigenlijk Aartsengel Metatron, dat is het dichtste bij de bron. En Aartsengel Sandalfon is het dichtste bij de aarde. En hij geeft als intentie, en daar heb je de heel roze, geel oranje, of geel apart of oranje apart, hangt een beetje vanaf waar je zelf naartoe getrokken wordt. Je kan ook in combinatie met diamanten erin, zie. Dat is eigenlijk iets wat mij nu voor de eerste keer opvalt. Hetzelfde ook met de diamant, zie.
het diamant, maar je kunt de combinatie met blauw, je kunt de combinatie met de gouden energietank, de combinatie met de zilveren energietank, het een beetje vanaf wat je voelt, waar je naartoe geleid wordt. En dat is hetgeen wat je ook leert in het programma Universele Vlammen, om echt te gaan leren vertrouwen op je intuïtie, op de leiding die je doorkrijgt, en om echt te gaan werken met intentie. En dan hebben we nog een laatste vlam, met aardsengel Raziel en feit, geloof, vertrouwen. En dit is de paarsblauwe vlam. Misschien zijn er mensen die op een retreat gaan, of die binnenkort op vakantie gaan, of op reis nog gaan. Of de mannelijke energie die op een soort van retreat gaan. Ja. Zo, ik ga het hierbij laten. Ik ga deze video nog uploaden. Straks komt Sarah nog hier en gaan we samen verder werken aan het bedrijf. En het tasje koffie drinken natuurlijk, terwijl de kinderen lekker samen spelen. Voilà, dat was het voor nu. Ik zie je alvast in de volgende video en tot de volgende!